Het was weer een recordzomer voor toeristisch Zeeland, dankzij het warme zonnige weer en corona. De Nederlander die hier is gekomen in de coronatijd, nu ineens weer terugkwam. Want we hebben dan schijnbaar toch iets goed gedaan met elkaar. En dat zijn mensen die Zeeland opnieuw ontdekt hebben, zeg maar. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Doden en aanhouding bij ongeluk. En wie zit er achter deze lachende krokodil? Goedenavond. Tel een lange, warme en zonnige zomer op bij het opheffen van de coronamaatregelen. En je komt op een topzomer uit voor de Zeeuwse recreatiesector. Van campings tot hotels, over de gehele linie, was er in tegenstelling tot voorgaande jaren sprake van een goede bezetting. En behalve Nederlanders waren er ook weer meer Duitsers op de stranden te vinden. We zien dat in de afgelopen jaren we echt wel grote verschillen zagen tussen hotels, groepsaccommodaties aan de ene kant en de campings, vakantieparken. Hotels en groepsaccommodaties hadden echt heel veel last van de coronacrisis en de campings en de vakantieparken wat minder. En we zien nu dat de hotels echt weer op peil zijn van 2019. Campings en vakantieparken groeien gewoon qua aantal overnachtingen door. Ook voorzitter van de Hiswa-Recon Schouwen-Duiveland en eigenaar van vakantiepark Zonderdorp in Renesse, Marieke Braber, kijkt om meerdere redenen positief terug op het afgelopen seizoen. Het kon weer. Dat merk je aan alles, dat iedereen er weer zin in had. Vooral in het voorseizoen was het echt een feestje voor iedereen. En in het hoogseizoen was het natuurlijk prachtig weer. Dat speelt natuurlijk enorm mee in Zeeland. Want als het een week regent, dan is het al een stuk minder leuk op je vakantie. Dus die combinatie, ja, die heeft het wel gemaakt. En de sfeer. De sfeer was gewoon weer stukken leuker en vriendelijker en ja, wat minder strak in de regels natuurlijk. Braber zag afgelopen zomer ook een duidelijke verschuiving in de herkomst van de toeristen die in Zeeland hun vakantie doorbrachten. De mix was weer beter, dus de mix van gasten, Duits-Nederlands. En je merkt dat de Nederlander die hier is gekomen in de coronatijd, nu ineens weer terugkwam. Want we hebben dan schijnbaar toch iets goed gedaan met elkaar. En dat zijn mensen die Zeeland opnieuw ontdekt hebben, zeg maar. En we zien dat de Duitsers weer terug zijn van weg geweest. Die hadden echt een flinke dip de afgelopen jaren en zijn nu weer in volle getalen terug. Ondanks het goede voor- en hoogseizoen is het volgens Korteweg Maris niet alleen maar roze geur en maneschijn. Er hangen toch ook wel weer donkere wolken in de lucht. Kijkend naar de kosten hebben ondernemers te maken met hogere inkoopkosten, hogere personeelskosten en net als iedereen met veel hogere energiekosten. Dat merk je nu al, met mensen al afbellen van joh, ik weet niet wat het bij mijzelf gaat doen, dus ik wil eerst eens even afwachten. Maar ook vogelgriep, maar ook corona die weer oploopt, de eerste annuleringen zijn weer binnen. Het is onzeker, want normaal lopen de boekingen best door, ook al voor Pasen, en dat zie je nu nog niet per se gebeuren. Dus dat zegt wel wat. Daarnaast maakt Braber zich ook enigszins zorgen over het personeelstekort in de sector. Dat kan namelijk komend seizoen grote gevolgen hebben voor de gasten. Dat een horecapark niet een hele week open is. Dat je een ander systeem moet doen voor je kinderclubactiviteiten. Dat het veel gerichter wordt en dat er niet een hele dag wat te doen is, maar dat het veel gerichter wordt op een paar uurtjes. Maar nee, het heeft grote gevolgen. Een 27-jarige man uit Dirksland is aangehouden naar aanleiding van het dodelijke ongeluk vanmorgen op de Brouwersdam. Daarbij kwamen een 32-jarige vrouw uit Vlaardingen en haar hondje om het leven. Het ongeluk gebeurde rond 7:30 vanmorgen. De Brouwersdam was tot aan het begin van de middag afgesloten. Naar de oorzaak van het ongeluk wordt nog onderzoek gedaan en de politie zoekt getuigen. De provincie heeft er nog alle vertrouwen in dat de bouw van ruim 16.000 extra huizen in Zeeland geen gevaar loopt. Gisteren bepaalde de Raad van State dat alle bouwplannen die nog in ontwikkeling zijn nog een keer tegen het licht moeten worden gehouden met het oog op de stikstofuitstoot. Verantwoordelijk gedeputeerde Van der Velde heeft nog alle vertrouwen in een goede afloop en denkt er in overleg met corporaties, gemeente en bouwsector wel uit te komen. Die laatste sector is echter minder enthousiast over de uitspraak. Zij maken zich grote zorgen nu bouwplannen niet automatisch meer toestemming krijgen om tijdelijk stikstof uit te stoten. De gemeente Middelburg wil dat NS en ProRail vaart maken met de restauratie van het station in Middelburg. In de gemeente is er irritatie omdat er zo weinig schot zit in de opknapbeurt van het Rijksmonument. Een jaar nadat de eerste plannen bekend werden gemaakt is alleen de overkapping opgeknapt. Voor de ophoging van de perrons, een nieuwe fundering en andere indeling van het gebouw moet nog een vergunning worden aangevraagd door de NS. Studenten van de HZ doen onderzoek naar duurzamere oplossingen voor in de toekomst. Zo zijn deze twee groepjes bezig met een nieuw paviljoen waar jongeren midden in de stad kunnen samenkomen. In principe willen ze allemaal dat het in de toekomst allemaal duurzamer wordt. Dus wij zijn in principe de toekomst. Dus
ja, dan moeten wij wel weten hoe we met duurzaamheid moeten bouwen. Want ja, we kunnen nu wel allemaal oude manieren leren, maar ja, als we over 40 jaar niet meer de oude manieren gebruiken, dan hebben we er niet zoveel meer aan. De jongeren zoeken dit uit naar aanleiding van de Zeeuwse Klimaatweek, waaraan ruim 300 HZ-studenten meedoen. Zo zou hier in Middelburg dus bijvoorbeeld een jongerencentrum kunnen komen dat helemaal is gericht op de toekomst en duurzaam is gebouwd. Ik heb hier hennep, isolatiemateriaal. Dat kan gewoon, ja, in kassen wordt dat dan opgekweekt en die planten worden dan verwerkt tot een isolatiemateriaal wat duurzaam is. Of het gebouw er ook daadwerkelijk komt, is afwachten. Aan het einde van de week worden alle ideeën gepresenteerd aan bedrijven en gemeenten. En het is een mysterie dat nu al een paar maanden aan de gang is. Het mysterie van de lachende krokodil. Het begon nog onschuldig in Terneuzen, maar is zich inmiddels aan het uitbreiden naar de rest van Zeeuws-Vlaanderen. Alleen niemand die weet wie erachter zit. Nee, dat weet ik echt niet. Nee, dat weet ik niet. Ik ken niet echt mensen die graffiti doen of zoiets. Of het nou een transformatorhuisje of de gevel van een school is, de krokodil lijkt zich overal thuis te voelen en duikt nu ook op in Sluiskil, Sas van Gent en Oostburg. En overal valt hij goed in de smaak. Ze zien er wel gaaf uit, zeg maar. Ik vind het wel mooi en knap hoe mensen dat zo doen. Dat is ook een soort kunst. En ik snap dat ze dat ook willen uitoefenen op legale muren en dergelijke. Ja, zeker. Promoot het alleen maar. Ondanks de positieve reacties van de omwonenden is de gemeente totaal niet blij met deze creaties. Er staat zelfs een boete tegenover als ze de kunstenaar op heterdaad betrappen. De tekeningen weghalen doen ze niet. Dat laten ze over aan de eigenaar van het object of de maker zelf. Op Facebook zijn ze bekend, maar verder weten niet veel mensen dat een Zeeuwse stichting zich inzet om achtergelaten en gewonde dieren uit het oorlogsgebied in Oekraïne te redden en ze een tweede leven te geven. De initiatiefnemers komen namelijk uit Vlissingen. Bijzondere filmpjes staan er genoeg op de website van Breaking the Chains. Een stichting die is opgericht in deze kamer, vlakbij Dishoek. Met als doel zoveel mogelijk dieren redden in het oorlogsgebied van Oekraïne. Elk dier heeft een ziel en elk dier moet geholpen worden. En dan gaat het niet alleen om leeuwen die uit het oorlogsgebied zijn weggehaald, maar ook 3 vossen, 1 beer, een fret, wolven. Dus ik denk een stuk of 2-3 wolven. Ik denk wel 3.000 tot 4.000 honden, misschien ook wel 2.000 katten. Die hebben wij nu eruit gehaald en de helft van hebben we al herplaatst. De reddingsoperaties worden uitgevoerd door Britse veteranen. Dat zijn ex-militairen die een passie hebben voor het dierenleven en dierenwelzijn en de diereneducatie. Hun gaan echt tot het oostfront, letterlijk tot aan het Russisch front, om de dieren daar eruit te halen, shelters leeg te halen. Honden die zijn zwaar gewond door bombardementen, rakettenaanvallen, schotwonden. Die gaan daar shelters en die dieren helpen en halen en die brengen ze terug naar onze compound shelter. Vanuit Vlissingen gingen er afgelopen maanden vele transporten met hulpmiddelen naar Oekraïne voor de reddingsacties. Initiatiefnemer Cox gaat af en toe ook zelf naar het land. Zo kluste hij mee aan dit dierenverblijf en vorige maand nog bouwde hij samen met zijn zwager nieuw sanitair op de compound. Ja, 1 douche en wc is niet genoeg. Dus we hebben daar een extra wc, een extra douche gebouwd als, voor de mensen die daar 24 uur per dag aan het werk zijn. De sfeer in de Oekraïne is gewoon goed, is prima. Het is wel spannend. Elke dag hoor je de luchtalarmen afgaan. Maar ja, je doet het voor de dieren. Dus als je de blije gezicht van de dieren ziet, maar de zenuwen zijn er altijd. De stichting is zeer actief op social media. En donaties komen volgens Cox vanuit de hele wereld. En dat geldt ook voor de vrijwilligers die helpen. Mensen uit Amerika. We hebben mensen uit Australië, Nieuw-Zeeland. We hebben mensen uit Engeland. Zuid-Afrika hebben we nog mensen gehad. Een paar uit Nederland, wat Duitsers, Frankrijk, Zwitserland. Ja goed, je noemt het maar op. De helft van de wereld doet met ons mee. En wat hebben die mensen allemaal gemeen? Dierenliefhebbers. Dierenliefhebbers en het welzijn van dieren, wat mensen toch vaak vergeten. Het was in tegenstelling tot gisteren een bewolkte dag bij maximaal 15 graden. Hier en daar lukte het de zon nog wel even om door het wolkendek te prikken, maar daar bleef het ook wel bij. Morgen overheersen wolken opnieuw bij maximaal 13 graden en de dagen erna blijft het wisselvallig. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.